Vandaag gaan we de zonnepanelen bevestigen op het dak. Ik heb 2 zonnepanelen van Enjoy Solar. Die heb ik al op onze bus Brutus geplaatst, daar was ik erg tevreden over. Nu heb ik er 2, omdat we ook een boiler gaan plaatsen voor warm water. En die moet gewoon genoeg stroom hebben. Vandaar dus 2 van 150 watt. Die ga ik in serie schakelen, dus dan wordt de spanning hoger. We hebben daar ook minder verlies door, omdat de spanning wat hoger is. En het vermogen van het wattage mogen we bij elkaar optellen. Dan hebben we bij elkaar is dat dan eigenlijk één groot zonnepaneel van 300 watt. Wat wel het nadeel is als er op één van de 2 een klein beetje schaduw valt, dan werken ze allebei niet meer. Dat is bij parallelschakeling niet. Maar bij parallelschakeling blijft de voltage lager en dan heb je ook weer meer rendementsverlies. We verwachte energielevering is 1100 wattuur per dag. Dat is omgerekend ongeveer 61 ampère-uur. En dat heb ik gemeten voor de maanden april tot met september met ons middelpunt Parijs. Omdat ja, dat is een beetje gemiddelde, een beetje het centrale punt van Europa. Als je natuurlijk veel in Scandinavië zal zijn, dan is die verwachte energielevering natuurlijk een stukje lager. Ik zal je even de zonnepanelen laten zien. Ze zijn erg mooi. De afmetingen zijn ongeveer 60 breed bij 1,30 meter. Nou, dat is gewoon een mooi maatje. Kijk, zwarte paneeltjes van 150 watt. Monokristal. En ze zijn dus ook hard. Het is hard glas en die werken gewoon net iets beter dan flexibel. Als je dus wel echt flexibel moet hebben vanwege de vorm van je bus, dan is dat wel te begrijpen. Maar als je even kan, dan zou ik voor een hard glas zonnepaneel kiezen en dan een monokristal. Die werken erg goed. Die kopen dus daar op het dak. En dat zit dus precies tussen dat dakraam wat je daar ziet. En dan komt hier een Maxfan Air Deluxe. En precies daartussen passen er 2 naast elkaar. En dat gaan we doen. Ik ga ze bevestigen. Plaatsen op het dak met deze bevestigingsbeugels. Die had ik besteld op Amazon, net zoals de zonnepanelen. Hier heb je een hoekje, erg handig, en ook de doorvoer voor de kabels. Ik ga je dus vandaag even laten zien hoe ik ze ga plaatsen op het dak en hoe ik dat bevestig op het dak. Ik ga niet het hele elektrisch schema laten zien nog, dat ga ik in een andere aflevering doen. Als je die nou wel al wilt lezen, dan kan je dat doen op onze website. Daar vind je trouwens ook een artikel over de zonnepanelen, precies deze. Ook het verschil tussen poly en monokristal. Nog wat andere verschillen. Ik heb zelfs ook een paar zonnepaneelsets zelf samengesteld. Die zijn wat goedkoper dan de sets die je zo kant-en-klaar op internet kan kopen. Dus dat is erg handig. Dus als dit nou allemaal iets te snel gaat of je wilt gewoon al wat verder dan wat ik je vandaag ga laten zien, ga dan even daarheen. Net het dak nog even een snelle boen gegeven. Dat was echt heel erg vies. Alleen nog even op de plek gedaan waar de zonnepanelen komen. Dat komt dus vanaf dit kleine dakraampje. Die we trouwens 2 weken geleden hebben geïnstalleerd. Micro Heki stijl dakraampje was dat. Vanaf daar komt hij dus te liggen. 2 naast elkaar, zo. En dan... Ja, ik ga ze eerst naar boven tillen, ga ik het even precies afmeten. Ik moest ze trouwens in mijn eentje omhoog tillen. Dus dat wordt wel interessant ook nog. Ik moest ze niet laten vallen, want dan is het einde verhaal. Daar zie je trouwens nog de panelen van de douchecabine. Ik had natuurlijk gezegd in de vorige aflevering dat deze aflevering de douchecabine zou gemaakt worden. Of geplaatst worden. Maar helaas, sorry. Het gaat nog niet lukken. Ik wacht ook nog op een onderdeeltje, afvoerplug. Je ziet hier wel al achterwand. Die met een uitsparingje voor de douchespulletjes. Die komt dus zo tegen de muur aan.
Maar ja, deze panelen liggen nu nog te drogen. Ik heb de afvoerplug nodig om te weten hoe diep ik in de vloer moet en hoe hoog de douchebak moet komen. Die zie je trouwens daar liggen. Dus ja, het is nog work in progress en ik wil natuurlijk niet een halve video laten zien. Dus het moet wel gewoon goed aan af zijn. Maar dat komt dus in een van de volgende afleveringen. Dus genoeg te doen. Dus nu de zonnepanelen omhoog tillen en dan ga ik het allemaal opmeten, aftekenen en dan de bevestigingsbeugels een plekje geven. En dan kunnen de zonnepanelen erop vastgeschroefd worden. Dus excited! Als mensen nou dachten van, wat doet die jongen eng daar? Ik heb hier nog een balk lopen, daar hou ik me aan vast als ik daar zo langs loop. Dus maak je geen zorgen. Ik heb het zonnepaneel, in eerste instantie had ik bedacht dat ik het zonnepaneel in de lengte zou leggen allebei. Maar dat ging net niet helemaal mooi passen. Omdat het zonnepaneel in deze lengte is die 1,22 en als ze dan naast elkaar liggen, dan is die 1,32. Dus als ze naast elkaar liggen, dan passen deze bevestigingsbeugels niet meer mooi op het dak. En dat wilde ik niet op deze manier dan, dat het net daarover uitstak. Vandaar dat ze nu zo liggen. En dat is ook prima. Nu is het eerstvolgende stap is het aftekenen van de bevestigingsbeugels. Dan moet ik alles weer weghalen. De bevestigingsbeugels gaan plaatsen en dat doe ik met Polyfix. Zitten we op het dak van onze Fiat Ducato Boris. De 250 watt zonnepanelen die liggen nu op het dak. Ze zijn nog niet vastgeschroefd aan de bevestigingsbeugels. De bevestigingsbeugels die zijn wel vastgelijmd aan het dak van onze Fiat Ducato. Nog niet helemaal vastgelijmd. De lijm zit eronder en dat heb ik eigenlijk expres gedaan omdat toen ik het aftekende en ze ging plaatsen, ja, dan verschuift het toch nog altijd een klein stukje. En als je ze dus
erin legt op het moment dat die lijm nog niet helemaal droog is, dan kan je dus die bevestigingsbeugels nog een stukje verplaatsen. En dat is super handig. Ik heb hem vastgelijmd met Polyfix en niet geschroefd. Ik schroef liever niet te veel gaten in de bus. Sommige mensen schroeven het wel vast, dat is een keuze. Maar als je het goed schoonmaakt. Daarna deze plaatjes heb ik nog opgevuld, die zag je net. Dat zijn Keycairn hard plastic plaatjes. Die plaat had ik nog. En dan gewoon helemaal rondom afkitten en natuurlijk ook daaronder die Polyfix. Dan hoef je het naar mijn idee niet vast te schroeven. Maar sommige camperbouwers zullen daar vast anders over denken. Nou, dan zie je hem daar dat hij ook nog vast zit. En morgen is dat dus helemaal vastgelijmd. Deze twee 150 watt zonnepanelen die passen dus super mooi op een Fiat Ducato. Waarschijnlijk ook goed op een Peugeot Boxer of een Citroën Jumper. Die hebben een beetje dezelfde breedte. Wel in de breedte van de bus leggen en niet in de lengte, want dan kom je net niet mooi uit. Hier zie je dus de rode kabel van dit zonnepaneel en daar zie je de zwarte kabel van dat zonnepaneel, die tweede. En daartussen heb ik dus de zwarte kabel en de rode kabel van die andere heb ik met elkaar verbonden. Dan hebben we een serieschakeling en dan gaat die kabel zo meteen. Dat ga ik morgen doen. Die gaat dan hier doorheen en die gaat in het dak. Dan komt die beneden terecht. En dan ga ik later het elektra helemaal aanleggen en ook helemaal uitleggen in een video. Dat is wel een video op zich. Misschien wel zo groot dat het 2 video's zou kunnen zijn. Dat is aardig uitgebreid, maar de eerste stappen zijn dus al gezet. Ik ben super tevreden erover. Morgen, als dus de lijm is opgedroogd, dan haal ik de zonnepanelen er nog even vanaf. Dan kan ik hier aan de binnenkant ook nog even goed afkitten. En dan gaan we hem vastschroeven. Dan schroef ik een gaatje hier doorheen. En dat doe je bij elke bevestigingsbeugel natuurlijk. En dan schroeven we hem vast. Dan kunnen we deze ook weer afvinken. Dat is ook weer gebeurd. En dan kunnen we op naar de volgende video. Maar eerst even vastschroeven, dat zie je nog. Als je de video nou waardevol vond, dan zou het super tof zijn als je ons ook even volgt, abonneert. Dat kan gratis op ons YouTube kanaal. Dan zie je nog veel meer video's zoals deze. Alleen als je het waardevol vond natuurlijk, want anders hoef je dat niet te doen. Maar ik denk dat als je zo ver bent gekomen in de video, dan vind je het waarschijnlijk wel tof om er misschien nog eentje te zien. Maar niks is verplicht. Op naar de volgende video. En ik hoop dat we de douchecabine snel kunnen bouwen, maar ik kan niks beloven. Dus het volgende zou ook kunnen zijn dat we het bed gaan laten zien. Super veel zin in ieder geval. En bye, tot de volgende. Doei doei.